Je kan ook dubbelklikken op iconen om bijvoorbeeld bij het instrument te komen. En het instrument heeft weer een aantal opties. Het spoor, dus dat is, dit noemen ze een spoor. Dat is het spoor van wat nu Classic Electric Piano heet. Dat is Engels track, noemen ze dat. Een icoontje voor het instrument, voor snelle herkenning van, oh ja, dat is de piano. Mute knop, oftewel uitzetten, speakertje met een streepje erdoor. Dus geen speaker, oftewel geen geluid. Een solo, dan hoor je alleen maar dit instrument. Als ik nou meerdere instrumenten heb, dan kan ik op de koptelefoon drukken en dan hoor ik alleen maar dit instrument. En dan worden de andere even uitgezet. Volume. En volume helemaal naar beneden, of helemaal naar links, is helemaal uit. Helemaal naar rechts is plus 6 dB. En dat is een schaal van versterking of verzwakking. Als die op 0 staat, precies op 0, dan wordt er niks versterkt of verzwakt. Links en rechts panorama of panning kan je een instrument links of rechts plaatsen. Verder, als je een nieuw spoor wil aanmaken, kan je hier naar spoor en dan krijg je een aantal opties. Nieuw spoor met gedupliceerde instellingen. Dus wil ik dan nog een track opnemen met hetzelfde geluid, maar dan andere noten of een ander stuk. Kan ik hetzelfde instrument kiezen, wijzig naam van het spoor, nou, een andere naam geven, weghalen. Toon-arrangementspoor. Arrangementspoor is erg handig. Dan krijg je een extra spoortje erboven en dan krijg je een plusje als je dat indrukt. Dan krijg je een aantal. En dit is een beetje de ordening van muziek. Dit is al een handig startpunt om mee te beginnen. Dus hij heeft nu bepaald, begin is het intro, nou is introductie of inleiding van de muziek. En die is nu standaard 8 maten. Maat 1 tot en met 8. Bij 9 stopt die en dan gaat hij door naar het couplet. Etcetera, etcetera. Nou zie je, het liedje gaat misschien verder als ik nog een keertje druk. Plus, komt er nog eentje bij. We gaan van couplet naar chorus, refrein, brug. Kunnen met dit schaafje kunnen we zoomen. Dan krijgen we meer overzicht in het hele liedje. Dan is arrangementspoor handig om een indeling te maken voor je liedje. En dan zie je in één oogopslag hoe lang iets moet gaan duren. Een filmspoor, dat zie je pas echt. Als je ook echt een filmpje hebt ingeladen, bijvoorbeeld een vakantiefilmpje of een spannende actiefilm, dan kan je daar thumbnails of kleine fotootjes van zien. En dan weet je ongeveer waar je geluiden moet plaatsen aan de hand van beeld. Transponeringsspoor, dan kan je het omhoog en omlaag stemmen, een octaaf naar beneden, min 12, dat zijn semitonen, halve tonen. Dus het is een octaaf naar beneden of naar boven. Als je nou weer naar spoor gaat en dan die optie weer kiest, dan staat er verbergd. Dus dan kun je weer weghalen. Tempospoor kan je tempo veranderen. Hij staat standaard op 120. Daar begint bijna elke DAW mee. Dus standaard staat hij op 120. Ik kan het intekenen en ik kan hem ook dus verhogen. Dit gaat in stappen. Dus het gaat niet heel geleidelijk. Het kan handig zijn als je een tempo change wil maken. Niet heel veel muziek gebruikt dat, maar een beetje te vinden. Verberg tempospoor. Toon masterspoor en dan zie je het spoor waar alles, de master is, oftewel de mix. Dat is waar alles binnenkomt. Dus op dit spoor komt elk geluid uiteindelijk binnen en dit wordt dan totaal geluid. Wel master. Dat kan wel handig zijn als je bijvoorbeeld automatisatie hebt voor op het masterspoor en dat wil je bewerken, dus wil je automatiseren. Verberg masterspoor.